Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Zoals gebruikelijk op de zaterdagavond ons weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Dat straks. Eerst natuurlijk het nieuws van vandaag. Bijna lege parkeerplaatsen en zo goed als lege stranden. Zeeland gaf vandaag, in ieder geval in Domburg, goed gehoor aan de oproep van de veiligheidsregio om geen drukke plekken op te zoeken. En dat voelt voor de Domburgers tijdens het paasweekend toch een beetje vreemd. Het is nu wel echt heel erg leeg in het dorp. Ik dacht, er zijn toch altijd een aantal mensen die zich niet aan de regels houden. Maar het valt heel erg mee. Normaal is het paasweekend denk ik wel echt een van de drukste weekenden toch wel van het jaar. Het is heel stil, gelukkig maar, ja. Maar ja, het is ook wel genieten, eventjes moet ik zeggen. Bij Dishoek was het iets drukker, maar ook daar was nog ruimte genoeg. Ja, heerlijk. Vooral rustig. Veel mensen zijn toch thuis gebleven. Wij zijn met z'n tweeën gaan vissen. Nog even eruit houden en ja, zoals je ziet, het is goed te doen. Dus prima, heerlijk. En daardoor waren deze borden, die bij iedere parkeerplaats uit voorzorg waren neergezet, in ieder geval vandaag nog niet nodig. Na eerdere oproepen hebben zich 650 mensen gemeld om bij te springen in de zorg in Zeeland. Uiteindelijk blijkt daar maar een derde van echt aan de slag te kunnen. Omdat de anderen bijvoorbeeld het thuis niet geregeld krijgen met opvang voor de kinderen. Of zij hebben zelf ziekteverschijnselen die bijvoorbeeld corona-gerelateerd kunnen zijn of niet. Dus dan kunnen we ze ook niet inzetten. Nu dus een herhaalde dringende oproep. Iedereen die letterlijk zorg aan bed kan verlenen, meld je, want de vraag neemt alleen maar toe. Dus dat maakt het met oog op de toekomst, zeg maar, op de komende tijd, dat ook de ziekenhuizen wel aangeven dat zij echt die piek gaan verwachten. Dat wij gewoon echt de handen heel hard nodig gaan hebben van extra personeel. Via Zorg verwacht dat de piek in de Zeeuwse ziekenhuizen snel komt. Aanmelden kan via de site extrahandenvoordezorg.nl. Goedemorgen, broeders, zusters, jongens en meisjes. Iedereen die meekijkt, nu of later. Zeeuwen die elke zondag trouw naar de kerk gaan, kunnen dat nu even niet. En vooral in deze paastijd is dat voor velen een gemis. Maar veel kerken houden wel online diensten, zoals de Kruiskerk in Middelburg. In het begin was dat heel erg wennen, moet ik zeggen. Dat je helemaal alleen in de kerk zit en dat je geen mensen ziet, op een paar technici na. Maar op een gegeven moment went het ook. En weten dat mensen thuis meekijken is wel leuk. Met een kruis op zijn rug. En meekijken doen ze. Naar de dienst van afgelopen zondag keken meer dan 750 mensen. En voor de enkeling die dat niet kan, zorgt de kerk voor een oplossing. We hebben een geval, een mevrouw die heeft van de gemeente dan een laptopje of een tablet gekregen, zeg maar. En met 2 of 3 knoppen op de tablet, zodat ze heel eenvoudig zondags in kan schakelen als de kerkdienst begint. En dat vindt ze mooi. Ik hoop dat jullie allemaal deze kleurplaat hebben. Dat papa of mama die uitgeprint heeft voor je. En ik wil je vragen om die nu tijdens de dienst zo mooi mogelijk in te kleuren. De online diensten zijn voor nu een mooie oplossing en er is zelfs enige interactie mogelijk. Ja, hè? Hij is wel heel erg mooi geworden, zie ik. De dominee kan niet wachten tot de stoelen in zijn kerk weer gevuld zijn. Ik hoop eigenlijk dat we, daar zie ik ook eigenlijk wel naar uit, dat het weer snel zo mogelijk is dat we allemaal hier bij elkaar kunnen zijn, elkaar kunnen zien, elkaar een hand kunnen geven. En samen zijn, zeg maar, als kerk. Toch aan sportwedstrijden meedoen tijdens de coronacrisis? Organisator Jan Roze uit Goes heeft er iets voor bedacht. Want hij organiseert wedstrijden waaraan atleten individueel mee kunnen doen. Vorige week hebben we een 3 kilometer gedaan met 75 deelnemers. En dit weekend is er een 1000 meter of een 30 minuten loop waarin je probeert zo groot mogelijk afstand af te leggen. Het concept is eenvoudig. Dit is bijvoorbeeld Erwin Harmes uit Nieuwe Sint-Joostland. Hij doet deze week mee aan een 30 minuten loop. Na afloop van zijn wedstrijd stuurt Harmes zijn GPS-gegevens door naar Jan Roze, die de gegevens van alle deelnemers verzamelt en ze verwerkt tot een algemeen klassement. De atleet met de meeste kilometers wint de wedstrijd. Erwin Harmes had in deze periode veel belangrijke wedstrijden op de agenda staan en vindt het fijn dat er een alternatief is. En nu in de coronacrisis, dat er helemaal geen wedstrijden zijn, ja, moet je toch iets verzinnen. En ja, wat Jan Roze nu doet, dat vind ik wel geweldig eigenlijk. Harmes had liever echte wedstrijden gelopen op dit moment, maar dat zit er helaas niet in. Toch ziet hij in deze oplossing iets voor de toekomst. Het heeft wel iets, vind ik hoor. Dus voor mij mogen ze dit ook wel vaker doen
Ook straks als de wedstrijden weer gaan beginnen, dan is zoiets ook wel leuk, denk ik. Roze heeft nu zo'n 75 deelnemers die aan verschillende afstanden meedoen. Harmes liep vanmorgen 9,2 kilometer in 30 minuten. Hij staat voorlopig bovenaan in het klassement. Het is extreem zonnig en droog deze week en vandaag was erop zeker geen uitzondering. De luchtvochtigheid daalde plaatselijk tot rond 30%. En dit soort foto's zal ook de komende week geen uitzondering zijn, want er komt bijna geen regen aan tot eind volgende week. Het is wel mooi natuurlijk, met heel weinig wind vanmiddag, met aan de kust wat zeewind voor wat verkoeling. Dit is op Neeltje Jans. Vanavond is er tijdelijk een noordenwind die voor wat meer afkoeling zorgt. Vannacht is er een zwakke zuid-zuidwestenwind. Minimumtemperatuur van 7 tot 9 graden. En morgen is het ook nog vrij zonnig met soms bewolkte momenten en lokaal kan een bui vallen, vooral in de namiddag en avond in het binnenland. Maximumtemperatuur van 17 tot 22 graden, maar aan de kust wordt het met die zuidwestenwind morgenmiddag maar een graad of 15 à 16. En maandag komt dus die omslag, flinke noordoostenwind dan en maar 11 à 12 graden en de meeste kans op wat lichte regen is er in de ochtend. Dinsdag is daarna vrij zonnig met wat stapelwolken, minder wind maar wel fris weer. Vanaf woensdag krijgen we weer hogere temperaturen. Na woensdag is zelfs 20 graden opnieuw mogelijk. Tot zover het weerbericht en het nieuws van vandaag, zaterdag de 11e april. Zometeen ons weekoverzicht.